Gooi jullie handen in de lucht. Verrassing! Jezus doorn, Jezus dussel, Jezus maat. Is er een ons maat lawaai, is ons braai en waai. Gaan Milan! Miljoenen handen verrassing. Wat doen Milan? Ga Die dan koning van hier! die bomsquad. Miljoenen handen verrassing. Daar is die Foutie met die bokken, die opbrecht is geklopt. Miljoenen handen verrassing. Alle cheeren miljoenen voor die wereldkampioenen. Miljoenen handen verrassing. Verrassing. Give it up for the greatest rivalry ever. En je laat ons lekker krijgen met 4 bekers aan je